Stay tuned, Kulturu TV. Unom nee des koutu kwalek te de mai paku anere. Amora gevaarlijk zijn die sande in wat atoso. Na teju abiwang. Gedemotiveerde verpleegkundigen of wat gefrustreerde datra. Maar siki lai en de masa abasiki, de ma ab money. Nou, voor de gek, aan mij storen voor de kerk. Je moet ook zo software aan mij verheerden. Nou, vliegende president. Maar de lastenverkrachting, sameshi jaina kondre. Na so kerkie man. Luku kulturu TV traga. Mi lobi kwale wat ala de me luka programma di. Saudara at boy, at televisi mi esuku bos. Me op een boot traga omdat me sisep sa. Maar me demante ko een voorbeeld na unu mote unu na man pan het jaar. Kulturu TV. Kulturu TV, Alston Sanayang op locatie en we zijn met een nieuwe editie van onze actualiteitenprogramma Kulturu TV, het platform waar je mening telt en waar je allemaal kan aangeven wat je mening is omtrent het gebeuren. Kan zijn politiek, sport en noem maar op. We zijn vandaag op bezoek bij de heer Stefano Biervliet, meer bekend als Paquito. We kennen hem als de activist die vele mensen op de been weet te brengen. Tot nu toe hebben we dat gezien, een track record. En we gaan een beetje met hem babbelen over de economische situatie in Suriname. Maar ook met name de gang van zaken nu op dit moment, politiek, op het politiek gebied van Asan Ego. De heer Stefano Paquito, welkom in onze aflevering. Het is nu in het jaar 2023. Misschien wilt u de mensen de beste wensen. Dan heeft u daar nu de gelegenheid voor. Nou, sowieso odi ala de Saranamang. 2023 wil ik ze kracht geven, wijsheid zegen, lobby vanuit mijn kant. En ik wil ze ook direct meegeven dat 2023 een van de tofste jaren gaat zijn. Ook omdat ik weet, ik heb de getallen gezien, de cijfers die gaan komen, de situaties die gaan gebeuren, zoals de koers. Geen stabiliteit, de criminaliteit is nog nooit zo erg geweest. Dus dat is een kleine waarschuwing, maar voor de rest wens ik ze gewoon het allerbeste. U wenst ze het allerbeste. Hoe was het jaar 2022 voor u? Zwaar. Ik heb keihard gewerkt, zoals je me kent. Ik hou van werken. Ups en downs. Maar we gaan gewoon door. We moeten doorzetten. Maar het was een zwaar jaar voor me. Maar zoals je me kent, ik ben niet iemand die echt makkelijk opgeeft. Dus we gaan natuurlijk voor het beste. U zegt u gaat voor het beste. Hoe was het met uw politieke carrière in 2022? Heb je kunnen bereiken wat je wilde bereiken in het jaar 2022? Nou, op dit moment ben ik bezig met de jongerenraad, dus de jongerencommissie. Ik ben meer bezig met de jongeren. Ook meer tussen de mensen, dus Midden-Tapaveld ook. Dus we zijn op dit moment aan het groeien. We hebben heel veel mensen kunnen benaderen. En heel veel mensen die ook naar ons zijn gestapt om te zeggen van hey, weet je wat, we zijn al moe van oud-politiek. We hebben het allemaal al gehad, we hebben het al gehoord. Ik wens nu om voor een nieuwe partij te gaan waarin jongeren zijn. Jongeren zoals Curtis Hofwijks, Anton Karrig, Atentio, Kaidu. En dan heb je ook advocaten in het bestuur zoals Gerald Sulcharan, Benito Piek, Joe Nipte. Je hebt mevrouw Audrey. Weet je dus, mevrouw Sharmila is er ook. Het zijn nieuwe gezichten, het is een ander gezicht. Dus de mensen zien nu een beetje waarover ik het had. Als we praten over dat ze moeten afstappen van het oud systeem, van oud politiek. Oud politiek heeft tot nu toe bewezen dat we 40 plus jaren, 30 tot 40 plus jaren onafhankelijk zijn. En toch de dag van vandaag zijn we afhankelijk. Ze hebben bewezen dat corruptie doorgaat. Ze hebben bewezen dat vriendjespolitiek doorgaat, dus de nepotisme. Ze hebben bewezen dat bluffen, dat ze meester in zijn. Ze kunnen weinig doen, ze praten meer dan dat ze doen, is bewezen. Dit wat ik zeg is geen theorie dat ik gewoon geef aan de media, maar wettelijk bekeken, systematisch bekeken.
hebben ze het volk voor de gek gehouden. Hoe zit het met de bewustwording van de Surinamers? U zegt, mensen komen, weet je toch, mensen sluiten zich aan bij de politieke partij. Maar vind je dat er voldoende aandacht wordt besteed? Dat we moeten kijken naar een nieuwe wind, een nieuwe politiek? Nou, het is nog nooit, dat zeg je toch, het is nog nooit zo erg geweest dat mensen naar ons zijn gekomen. Van, ik wil op pro stemmen voor Partij voor Recht en Ontwikkeling, wij kiezen hiervoor. Maar wat nooit zo is geweest, zijn dat de jongeren naar ons komen nu. Jongeren die nooit echt wouden bemoeien met politiek, stappen nu naar ons toe, omdat ze ook zien dat hun toekomst eronder leidt. Heel wat studenten, heel wat leerkrachten, die ook voor de oude politieke partij hebben gestemd, zeggen van nee, als we het op de oude politieke partij hebben geprobeerd. En ze hebben ons zoveel keren verraden, voor de gek gehouden, opgelicht. Dan waarom niet voor een nieuwe partij? Dus heel wat mensen zijn naar de pro gekomen. Ik praat over duizenden mensen. En hoe zit het dan met de senioren burgers, de mensen met een beetje de maitaki, dus met op leeftijd, toch? Dus maar dat dipje zo nog in een etnisch, een politieke voering van luister naar oma was NDP, dus ik moet ook NDP'er zijn. Hoe denken jullie die mensen te overhalen? We hebben ook van die mensen gehad. Zoals u naar oma Inga kijkt, praat ze een andere taal nu. Beetje ze praat look nou, qua realiteit kan je niks aan doen. De tijd gaat je wijzen hoe de situatie in elkaar zit. En dat is de situatie. De ouderen zelf, de AOV, wie is de makrikking vandaag, morgen met 2000 SRD? Het stelt niks voor. Alleen om naar de winkel te gaan en je doet een kleine boodschap, is al 500, 400 SRD. En dan heb je 30 dagen in een maand. Kom je eigenlijk, als je het goed bekijkt, meer op 15.000, 16.000 SRD. Dan heb je de nutsvoorzieningen nog niet eens betaald. Dus de meiviering. En ze zijn ook al moe. En hun zou het meest moe zijn, want de oren moren manga juja zo. 2023 zijn we begonnen met BTW per 1 januari 2023. Vind je dat er voldoende informatie was op het veld, dat iedereen bekend is met wat er zou afspelen vanaf januari 2023? Het gaat niet alleen om informatie. Gewoon BTW in zo'n situatie waarin de Surinamer zich nu bekleedt, vind ik onkant. Dit zijn ook een van de dingen geweest waar tegen Santoki was, de president. Waar tegen de VP was Ronnie Brunswijk. Toen de heer Bouters aan de macht was. Dat is maar bij de tegen BTW. Toch? Het kan niet dat er geen koopkracht is in Suriname. Dat de ondernemers, nog nooit zoveel ondernemers zijn gedaald. Ze moeten hun zaakjes sluiten. Alles wordt duurder. En dan print je een BTW hard in hun gezicht op een nieuwjaar. Ik vind dat onkant. Voor mij slaat het op niks. Begrijp je? Wat voor voordelen heeft BTW? Voor de Surinamer, hè? Voor de Surinamer. Want nu praat ik gewoon voor de Surinamer. Want er wordt nu uitgekeken naar de Surinamer. Helemaal niet. Begrijp je? Dus voor mij is het rommel. Ja. We hebben ook gezien, of tenminste heb jij opgemerkt dat Tramamic misbruik voor ABTW? Tot nu toe. Daarom zeg je, er is rommel. Er is geen structuur. Er is nooit echt beleid geweest omtrent de BTW. Er zijn mensen die gewoon BTW zetten. Het kan niet. Wanneer ik zeg rommel, is het heel pakketje. Het is niet helemaal goed uitgewerkt. Dat is 1. 2. Heel wat ondernemers zijn niet eens erop voorbereid. 3. De gemiddelde Surinamer en ook de normale Surinamer, hoor. Dus boven de gemiddelde Surinamer voelt het. Het kan niet zo zijn dat je salaris hetzelfde blijft en ineens gaat alles omhoog. Brada, we zijn nu op 33 plus SRD op 1 euro. Hoor. Begrijp je? Dus deze mensen, de mensen die nu aan de macht zijn, de VAP en de ABOP, de NPS en de PL, ze stellen niks voor. Ze stellen niks voor. Daarom ben ik niet te oud politiek. Omdat ik vind dat
Het is duidelijk te zien dat van de maas dondrapen. Ze praten veel, maar ze nemen weinig actie. Je mag veel praten, maar neem acties. Begrijp je? Tot nu toe wordt er geen actie genomen. Wat wordt gedaan in voordeel van het volk? De mannen doen niks, dat volk. Dat er vuil daar was, waar was het? Marowijnen? Als ik het goed heb. Dus maar barricaderen staan aan de vuilniszak. Het mag nooit gebeuren. Kijk hoeveel vuil, het is nooit opgehaald. Waar is het beleid? Waar is het structuur? Ano dit? Als je kijkt naar de afgelopen jaren, je hebt 2020, 2021, 2022, nu zitten we in het jaar 2023. Denk je dat deze regering het ietsje makkelijker kan maken voor de Surinamer? De president is geweest naar India, is hij de man dat hem ondersteunt in bepaalde projecten. Denk je dat er een verlichting zal komen? Waar? Hier? Ja, in Suriname. Ons land Suriname. We zijn in het donker. En dat is al langer dan 10 jaar. Alle dingen die de president zei dat hij zou doen. Waarmee is hij begonnen? Wanneer gaan we leren produceren hier in het land? Wanneer gaan we contacten neerzetten? Bijvoorbeeld, laten we praten over honing. Toch? Laten we praten over honing. Laten we praten over glazen maken. Laten we praten over een staatsgoudconcessie. Laten we over dat soort dingen praten. Ik wil niet praten over president is naar India geweest, president is naar Nederland geweest. Om wat te doen? Om slippers aan te trekken en foto's te maken. Begrijp je? Wanneer wordt er gekozen voor Suriname? Want ik kan je nu bluffen en ik kan je gewoon bewijzen dat binnen deze 3 jaar niks gaat veranderen. Het gaat verandering komen, maar slecht in nadeel van de Surinamer. We produceren niet. Er zijn geen inkomsten op betrekking van de vissen in Suriname. We hebben dat niet. De enige is alleen de olie. That's it. Bepaalde offshore zijn zelf on hold. Of na 7 jaar gaat er pas werking in komen. In 2020, toen de president aan de macht was gekomen, heeft hij duidelijk aangegeven dat hij 200 dagen nodig zou hebben. Vanaf hij zijn mond heeft opengemaakt van 200 dagen, is de situatie nog nooit zo slechter geweest dan dat het al was. Als ex-hoofdinspecteur mag de criminaliteit nooit zo hoog zijn. Is er ooit zo erg criminaliteit geweest in Suriname? Dat is nooit zo erg geweest. Begrijp je, man? Dus het beleid, het is een wojo, brada. Nou, wojo. Dat alles, alle de bluff, de biggie taki. Zei de man, ben ik in een verkiezingscampagne. Tak, jullie moeten me bellen als ik dit niet doe. Volgens mij hebben ze een heel ander nummer. Wanneer we praten over VHP, praten we zo over bluff, man. Tak, man. Maar doe, man, 0%. 0 zelf is meer dan wat ze hebben aangegeven. We praten over negatief 100. Maar je bluff doen, zie. Laten ze doen, ze bluffen te veel. Je kan met de SZF-kaart heel weinig medicijnen nu krijgen. Begrijp je, man? Dus, eigenlijk, we nou talk about VHP, hè. We nou talk about them, man. Ze stellen niks voor. Toch? De Surinamer dacht, ze zouden deze mensen een kans geven. En ook ABOP, hè. Eerst zou je 1 voor 1 zou meneer Ronnie Brunswijk gaan naar de KBO's. Om wat te doen. Dus hij denkt dat wanneer hij naar de Ronnie ai, ufrede juera was akakus. Asanero koso. Er moet productie komen in Suriname. Er moet beleid komen in Suriname. Een vriendjespolitiek. Isabi toch? Moet ophouden. Hier in Suriname. Asa moet stappen, man. We moeten nu kiezen voor. Laten we kijken naar de jongeren. Heb je gekeken dat kinderen van welke klas? Ze kunnen niet meer goed lezen en schrijven, brada. Is vreselijk. Begrijp je, man? Wat is daarmee gebeurd? De president had toch aangegeven dat we zouden investeren in onze educatie. In de scholen. In de leerlingen. Gebeurt dat? Dat gebeurt niet. Dus er is meer geblaft dan dat ze hebben gedaan. Weet je, en Sumano loopt zo voor happy. Ik heb daarmee te maken. Ik ben van de nieuwe generatie. Ik ben van de PRO. Ik ben van Partij voor Rechten en Ontwikkeling. Wij zijn van de nieuwe generatie. We hebben geen politieke vrienden nodig om Suriname ter grond te brengen. Want dat gebeurt nu. 2 coalitiepartners, Ronnie Brunswijk en Santoki, vechten met elkaar. Terwijl er juist een team gezet moest worden. Ze moesten juist een team zijn om Suriname in 1 richtlijn, in 1 deur dat ze moesten gaan.
te brengen. Dat hebben ze nooit gedaan. Weet je, dus praat over andere dingen behalve de VAP, want ze stellen echt niks voor. Je hoort vaak dat de ABAP aangeeft, de president calls the shots, toch? Dus hij voert het beleid uit en hij is de laatste man. Ben je daarmee eens als de vicepresident zulke uitspraken maakt? Sowieso is de president de laatste man. Laat me daarmee zeggen. Dus daar omtrent heeft Ronnie Brunswijk gelijk. Maar brada, if manga je een bedrijf en jij alleen hebt, jij en ik draaien een bedrijf, we hebben beide geïnvesteerd in een bedrijf. En ik moet alleen de beslissingen maken. Maar door jou te doen heb ik het bedrijf opgericht. Maar ik alleen heb te zeggen, brada, wat ga jij doen? Ga je met me blijven zitten of ga je de coalitie stappen? Of wat ga je doen? Je gaat blijven zitten en kijken wat voor stomme beslissingen ik maak. Want dat gebeurt nu. Er zijn mensen die ID-kaarten maken. Nu op dit moment, er is geen materiaal. Heb je het niet gezien op FB? Er zijn mensen die rijbewijs ze zijn geslaagd voor hun rijbewijs. Er is geen materiaal. Er zijn mensen die ziektekosten moeten betalen. Kaarten moeten betalen. Er is geen materiaal en er is geen geld. Maar om op reis te gaan, lijkt nou een 1660 vliegtuig dat mij tikkie kan wel. Is dezezelfde Santokkie die zijn mond had opengemaakt. Dat Bouter ze hier en daar zit te vliegen. Terwijl hij hetzelfde niet. Begrijp je? Dus als we willen bezuinigen, laten we bij onszelf beginnen. Maar je kan niet iemand anders beschuldigen voor hetgeen dat hij doet. En op het eind doet hij gewoon hetzelfde. Dat werkt niet. Heb je ooit een president zo zien reizen? Net alsof zijn hoofd niet goed werkt. Ze zijn naar Dubai gegaan. Het heeft $1 miljoen gekost. Wat voor voordelen heeft het voor Suriname opgebracht? Weet je hoeveel arme mensen je kan helpen met dat geld? De mofina wan, de potisma, desma sa na ghetto. Ik kan bij poor desma. Maar je gaat naar Dubai, je gaat je gele tanden pieren daar in Dubai. Mekwalo, geweldig dat hij was in Dubai geweest. Wat voor voordelen heeft het gebracht? Weet je, kijk. Om dit te zien, en vooral op mijn leeftijd dat ik nu heb, ik ben in mijn opbouwingsfase, om te zien dat we nog steeds verraden worden door oud-politiek, vind ik jammer. Ik vind het vreselijk, niet alleen voor mij, maar ook voor de generatie na mij en de generatie na hun. Vind ik het zielig en vreselijk. Dat ze dit hebben gedaan met het volk, is nog pijnlijker dan dat Bouter ze met het volk heeft gedaan. De vorige mensen. De vorige mensen zijn ook klootzakken geweest. Hun komen nooit meer. Want wat hun hebben gedaan, vergeten we nooit. Hun hebben ons in een schuld gezet van miljarden schulden. US dollar. Dat gaan we ook niet vergeten. Begrijp je? Dus we moeten echt nu voor nieuwe politiek gaan. Er is maar één optie. En de laatste optie voor elke Surinamer. Die alle desrara masai lukunono de. Wat optie nomo de. Stemmen jullie op nieuw politiek. En tegen dat de nieuw politiek man kon, screen desma, sumana desma. Wat hebben ze voordat ze in politiek zijn gegaan? Kijk naar de mensen wat ze hadden. Ze hadden niks. Volgens de man best doen naar Adiana. Weinig mensen hadden iets. Niks hadden ze. Ze hadden geen inkomen. Het lijkt alsof mensen nu in politiek gaan om geld te maken. Het lijkt alsof men nu gebruik wil maken van, hey, weet je wat, ik ben gekozen. Eenmaal ik een bepaalde positie nu heb, doe ik wat ik wil. Je moet goed kijken. Zodra mensen in de DNA gaan, dan hertrataal de mijn takkie. Nu praat iedereen een ander taal. Waarom denk je dat ik geen posities wil nemen? Jobs wil nemen van deze mensen? Omdat wanneer je al een post hebt genomen, dan mij tap je me voor. Begrijp je? Ik wil dingen doen en de Partij voor Recht en Ontwikkeling, wil dingen doen in belang van Suriname. Pakito, hoe je je commentaar zo levert via de media en dergelijke, heb je vrees daarvoor? Want we hebben gezien in de afgelopen periode, zijn er bepaalde mensen opgepakt. Isabi, bepaalde man op Chingrofu tapa president, bepaalde man kies waarschuwing en dergelijke. We hebben ook gezien de heer Saya, we hebben gezien met de heer Bordo, waarbij de vicepresident zelfs heeft aangegeven, ja, het is een politieke aanval naar de ABOP toe. Jullie vrede sollicitak Mim watch out even, kan je hem vinden van San Namitapu. Hij zo lijkt me vrede.
Mi fesi soortak mi vrede wamang. Ik ben een Surinamer en een trotse Surinamer. Als de president heeft gelogen, zij leugenaar. Klaar, punt uit. En dan mogen ze maar naar de rechter brengen. Als hij heeft gezegd dat hij de koers zou droppen. De koers was 25, vandaag de dag is de koers 33. Als hij heeft gezegd dat hij criminaliteit zou oppakken. Vandaag de dag is de criminaliteit nooit zo erg geweest. Kindermisbruik is nooit zo erg geweest. De mensen van kindertehuizen. Heb je gehoord van kindertehuizen die niet eens voedsel hebben? Hij zou toch ook uitkijken naar dat, opletten op zulke dingen? Heeft hij het gedaan? Nee. Hij heeft gezegd dat vriendjespolitiek zou stoppen. De nepotisme zou stoppen. Heeft hij dat gestopt? Nee. Dus als ik de president een leugenaar en een bedrieger wil noemen, mag ik hem noemen. Weet je waarom ik hem mag noemen? Omdat het zijn eigen woorden zijn. Ga in zijn campagne. Hij heeft zelf aangegeven dat een blinde vrouw direct kon zien na bepaalde uitspraken. In een video dat hij. Hoe wil je zo'n president serieus nemen? Ik ben niet bang voor niemand. Niet voor de president, niet voor de vicepresident. Van ja, mi bakan aftranga schrijf ook toe. Mi naam one mef mi schrijfi. Isabi toch? If mi mofo be begin about sa begin manja ook toe. Begrijp je? Het is toch zielig? Het is zielig wat ik nu meemaak. Het is eigenlijk van ja, na boever het midden. Isabi toch? Het is zielig om te zien, omdat iedere Surinamer, bijna alle Surinamers, hadden hun geloof gezet in de ABOP, de NPS, de PL en de VHP. Omdat ze al 10 jaar lang, 10 jaar dan maar leiden ba. Waarom denk je dat mensen gedemotiveerd zijn? Ze zijn moe, brada. Die mensen zijn moe. Daarom zijn ze gedemotiveerd. Wanneer ik praat ik vanuit mijn hart. Ik ook, ga je maar deze drommel dat die. Begrijp je me? Dus, ben ik bang? 0% ben ik bang. Niet voor de president en nog minder voor de VP. Oké, Pakito, als we verder gaan. Je bent zelfs ondernemer. En de afgelopen, ik zou zeggen maanden, hebben we nou een raasje. Dat de rover Ekong, de man of van 2000 SRD dan een roofmoord. We zien bepaalde dingen gebeuren of bepaalde zaken gebeuren in Suriname waarmee we niet gewend zijn. Zoals recentelijk nog bij het gerechtsgebouw, de bong RPG, handgranaat, alade yuka opoyo yere waman kiri, lake FNC passie, lake ede in Gotro. Weet je, wat is je mening over de criminaliteit? Sec. Wanneer ontstaat criminaliteit? Wanneer er geen eten is. Toch? Keur ik het goed 0%. Criminaliteit na tesmana op nyamoro. Criminaliteit na de werkgelegenheid no dit. Want zover ik weet, is in een goed gestructureerd land. Zijn er weinig mensen die zulke dingen doen. Niet iedereen krijgt gelijke kansen op aarde. Bepaalde mensen hebben een diploma, maar kunnen geen werk vinden vanwege hun kleur. Bepaalde mensen hebben geen diploma, maar krijgen werk vanwege hun kleur. Begrijp je me? Niet iedereen krijgt gelijke kansen. Mijn mening hierover, er is geen controle, brada. Ik wil tegen Amoxie zeggen, je moet beter je best doen. Beter je best doen. En als je het niet aan kan, moet je weggaan van de stoel. Zo, het is makkelijk. Als je het werk niet aan kan, ga even iets anders doen. Geef iemand anders de kans. Want het is duidelijk te bewijzen dat zaken fout gaan. Ik keur criminaliteit, zeker. Fout. Maar go luku na ghetto, so my luku de ghetto youth. Na ghetto, so my furu. Anga roof, anga de society. Na ano bumbu, ano sma, fu elite presi. Sma ne luku ghetto sma moro, daarom ghetto sma go roof no de. Begrijp je? De man maar werkgelegenheid die de ghetto sma. Is dat toch? Ghetto sma hustle. Solis want die heer die des refdes manenyang. Keur ik het goed? Nee. Maar die dingen gebeuren omdat er geen stabiliteit is in Suriname. Dus dan heb je no dat je vrede hebt strati. Baka 12 euro na eigenlijk in die osso ide. En eigenlijk die in die osso na voor die voor eiser abib de want schrijft die daar osso des mij korrupi. Begrijp je? Omdat des mannen lukken de ghetto youth. Ze investeren niet tijdens verkiezing. Suma meksan to kies doen. Na de ghetto jaren. De mofinasma, de potisma. Puro potisma be put bribi na man disi.
Dus dat dit gebeurt, is te verwachten. Waarom? Er is geen stabiliteit, net als wat de president had beloofd. Ano dit? Dus... voel je je veilig als ondernemer? Nee, toch, je voelt je niet meer veilig als ondernemer, toch? Je ziet dat bijna iedereen wordt beroofd en doodgemaakt. Je voelt je niet meer veilig, toch? Om heel kort en bondig een antwoord te geven. Oké, Paquito, als we verder gaan, we zitten in het jaar 2023. Hoe zit het? Eigenlijk hebben we al een beetje erover gesproken, over de pro. Maar we zien jou meer op de voorgrond. Hoe komt dat? Waarom? Omdat bepaalde bestuursleden zijn nu meer bezig met structuren op te bouwen. We zijn nu bezig met de mediacommissie op te krikken. Dus iedereen doet zijn ding. En dan komt er een bepaalde tijd dat elk hoofdbestuurslid van de partij constant in de media gaat komen. Zoals u ziet zitten we vol met advocaten, waarbij hun bepaalde zaken naar voren gaan brengen die te maken hebben met bijvoorbeeld het kiesstelsel, die te maken hebben met bepaalde wetten en bepaalde rechten van de mensen. Dan heb je ook ondernemers in de partij die zich gaan, die mensen gaan motiveren omtrent de ondernemingschap. Begrijp je? Dus we zijn bezig. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 880-2940. Tot dan. Snap je? Jullie hebben nog nooit zoveel nieuwe mensen gehad. Jullie zijn bezig. Wanneer denken jullie, want je hoort de president heeft daar gesproken, maar dat kan maar campagne mij voeren, mij vooruitba. Gaan jullie ook vroegtijdig beginnen om op het veld jullie campagne te voeren? We zijn al bezig. Begrijp je? Als de mensen naar ons komen en we leggen de mensen uit wat voor voordelen ze hebben aan de pro, dan zijn we eigenlijk al bezig. Begrijp je? Niet dat we zo uitgebreid bezig zijn, maar we zijn inside bezig met de mensen van de leden van de partij. En het lukt ons aardig. Duidelijk. Paquito. Maar ik wil ook even wat dat moet veranderen in Suriname. Waarom moeten we buitenlanders halen naar Suriname om stemmen te winnen? Ben je bang om de verkiezingen gewoon te winnen aan de hand van je doen en laten? Want als er morgen een verkiezing wordt gehouden, verliest deze meneer direct hoor, de VAP. Direct verliest hij. Waarom moeten we speciaal contacten opbouwen in het buitenland? Waarom moeten we mensen sturen naar Suriname om zogenaamde ID-kaart te maken en ze weer te sturen naar het buitenland? De informatie is hard. Het is bewezen. Elke verkiezing zie je andere gezichten. Ununa serana ma usap, sumana suma usap bufesi. Begrijp je? Waarom moeten we dat doen? Ben je Ishwaki? Voel de president takabatre elu acharser no de? Wat acharser na de serana smere? Isabi toch? Dus hij zoekt nu een paneel vanuit het buitenland om zichzelf op te krikken. Om zichzelf op te krikken. Paquito, the man himself. We kennen jou van de straatacties. Ja. En we hebben de afgelopen periode ook gezien. December was een maand. Eigenlijk, no man bedenk je actie. Het was feesten, man. No man bedenk je politiek. Volgens mij was het de maand van de president. Ja. Als je het mij vraagt. Er geen enkel commentaar. No man, nee focus, next. En, maar daarvoor had je enkele protestacties. Met name ook de NDP, politie, de militairen, de onderwijsbonden en noem maar op. Wat maakt dat de protestacties niet slagen? Ik weet het niet hoor. Ik weet wel dat wanneer je iets doet moet je het goed doen. En dat het niet is geslaagd, oké, het is niet geslaagd van die andere mensen die een actie hebben gevoerd. Maar de boodschap was wel duidelijk. En dat is eigenlijk een van de punten en een van de doelpunten van een actie. Is dat je boodschap naar buiten komt. Dus dat het niet slaagt, weet ik niet. Ik weet wel dat ik van het jaar, als ik een actie ga voeren, dat ik alles op alles ga doen, dat het slaagt. Ja, in belang van Suriname,
zoals je me kent, mijn slogan Suriname eerst dan de rest. We moeten nu kiezen voor Suriname. Ja. En als Junawakama ook doet op het veld, wat zijn de geluiden? Is er nog een toekomst voor de jeugd? Toch? Ik bedoel, je bent ondernemer, je weet eigenlijk hoe je met geld omgaat. Toch? Nanga een budget sa je abi, maar als je vergelijkt nanga mama sa no aba budget dat die. Zie je een toekomst voor de jeugd in Suriname? Er is altijd een optie. In het leven moet je niet opgeven. Van waar ik kom is opgeven geen keus. Stilstaan is nog minder een optie. Begrijp je? Dus er is altijd een opportunity. Er is altijd een mogelijkheid. Hoe weet ik niet. Maar je gaat het moeten zoeken. Begrijp ik ben alla de jongens maar a fast life in sa uwango met tegen tak anoro ko era. Isabi sa meshi januno de alas mawang drip anga de soort sandrape asanat noro ko. Snap je? Bouw iets op dat te maken heeft met een legacy. Dat je kan overdragen. Doe dat. Want misschien tak alas mawang goin wa hype tramay serden srefi fu bij een Rolex of fu go bij een Louis Vuitton, noem maar op, weet je. Dus aan de jeugd wil ik zeggen, doe dingen langzaam, maar zeker. Neem je tijd, er is tijd. No haasten en no fit baka material things. Isabi toch? Maar er is altijd een optie en er is altijd hoop voor de jongeren. Maar het ligt bij ons als mensen van de top. Ik ben toevallig de jongste politicus van Suriname. Want ik ben 30 jaar en wettelijk ben ik in de pro. Het is ons taak om het werk voor te bereiden voor de jongeren. Het is ons taak om de jongeren te motiveren dat opgeven geen optie is. Dus ik wil aan de jongeren zeggen, er is altijd een optie. Bij deze is het op nieuw politiek te stemmen. Want oud politiek, look hoe heb je bij een nieuw pata. Da apata amasa is er apata gitak apata dis na 6 jaar ka horing. Da is het baka drimong asolo so say rangin. Yo bon ken gwe to. Dat moeten ze met de VAP doen, weggooien. En de ABOP. Rommel. Zie je de NDP terugkomen? Waar? De komende verkiezing. Ik weet niet. Ik ben echt gefocust op de NDP. Zodra je de kans hebt gehad om het land te runnen en Iporing ben je verleden tijd voor me. Want je hebt elke capaciteit, je hebt elke lijn en structuur en traject dat je kan opbouwen als je aan de top bent. Dus voor mij is NDP ook verleden tijd. Bouwt hij Uruguay. Alla dat is mijn Uruguay. Begrijp je? En wat voor voorbeeld houden we achter van de NDP? Wat voor voorbeeld? Want brada, als de bank mij $70 miljoen geeft, toch? $70 miljoen, kan ik ook straten bouwen hoor. Kunst is om geld te verdienen en te ontwikkelen. Dat is de kunst. Om geld te lenen en te ontwikkelen en niet meer te kunnen betalen, dat is een dom ding. Begrijp je? Het is stom. Jij kan het ook doen. Wat de NDP heeft gedaan, kan jij ook doen. Leen money, aba leen voor kisa money leni. Bouwen alsof tegen de matak, ja, maar ik kan je niet terug. Dat kan jij ook doen. Dus zo geweldig was het ook niet. En bepaalde bedragen zetten. Kan je zeggen, dit is naar 400 SRD en wij put 2 miljoen. Dat is gebeurd in de NDP-regering. Dus voor hun wil ik ook niks meer weten. Ik ben meer gefocust op de toekomst van Suriname. Ik ben meer gefocust op de pro en de jongeren. En iedereen die geloof heeft in de pro. En in Suriname. Want iedereen verdient een kans. En ik vind dat de pro ook een kans verdient. Een laatste vraag, Paquito. Dit is een beetje privé en dan gaan we dan ons interview afsluiten. Stel je wordt gekozen. In welke positie zie je jezelf? Zie je jezelf als parlementariër gewoon of zie je je beleid maken op een ministerie, een minister, noem maar op? Ik kan alles zijn. Ik kan een president zijn, ik kan een vicepresident zijn. Maar waarin voel je je comfortabel? Maakt niet uit. Voor mij wil ik de president zijn. Begrijp je? Als je mij vraagt, zou ik graag een president willen zijn. Maar niet om de titel te dragen. Om structuur en beleid te brengen. Om Suriname tot de topontwikkeling te brengen. Om vriendjespolitiek voor eeuwig en altijd weg te doen. Nepotisme. Fufuru. If you then not top, ik kan puro logi alla de man die ziet. Niet dat ik graag de president wil zijn. Maar om stappen te ondernemen dat mensen niet willen ondernemen, zou ik graag de president willen zijn. Ja. Waarom niet? Kijk in de Guyana.
Wamoro yung man, amay dry gaya na to. Walau euro boku de man beput ervoor to. Heb je gezien? Mensen waren bang om naar Guyana te gaan. Nu elk internationaal land wil gaan investeren in Guyana. En dan was jong man, tek abradrape toch. Zo, als hij het kan, waarom kan ik het niet? Begrijp je? Je moet geloof in jezelf zetten. En je moet ook niet bang zijn, ook al zegt men negativiteit en ook al wil men jou breken. Focus je niet daarop. Ik wil zijn wat ik wil zijn. Jij wil zijn wat jij wil zijn. En als jij een sporter en een topsporter wil zijn, ga ervoor. Wie had gedacht dat er een Surinamer in de UFC zou zijn? Ama put bribenen schrijf. Je kan de allemaal tegen maar tak brada nooit in de UFC eren. Maar Biggie Boy is in de UFC. Dan praten we over Renzo. Wie had gedacht dat Renzo een gouden medaille zou winnen op internationaal niveau? Ama put bribi in een man schrijft tak, hey, zij rekenen op sa. Ik moet dat doen. En dit is een nieuwe generatie die de kranten bereiken op internationaal niveau. Zoals hun het kunnen, waarom kan ik het niet? 100% duidelijke taal, Paquito. We bedanken jou voor het gesprek, ons open gesprek. Ja. En als je boodschap hebt naar de regering toe en naar de samenleving, dan hebt u de gelegenheid nu. Mijn boodschap naar de regering is, pak je spullen en ga naar huis. Je stelt niks voor. Dat is mijn enige boodschap. We zijn al moe van de beloftes. We zijn al moe van attackie. En attackie naar, wij gaan dit doen, wij gaan, hou je mond. Doe wat in je hoofd is, doe het. Want nu, we zijn nu al aan ander jaar, hoeveel jaren zitten deze gasten al? 2 jaar? Zitten al 2 jaar. Kijk wat voor situatie we zijn. En als je zegt, de vorige regering, dan wat doe je daar? Want als ik aan de macht kom, of als de pro aan de macht komt, willen we niet meer horen van de VAPR. Wij gaan nu kijken, wat moeten wij doen om Suriname te redden? Wat zijn de alternatieven? Ja. Begrijp je? Er is nog nooit een goudstaatsconcessie geopend in Suriname. Ja. In belang van het land. Amoro furu guru sansa wap ina kondre zijn bij particuliere mensen. In Srana wa ook alibiso. Begrijp je? Als je je kennis niet hebt gaat halen in het buitenland. Wij alleen kennen niet alles. We weten ook niet alles. Laten we lering nemen van het buitenland. Als we een staatsgoudconcessie openen, laten we dat doen. Als we glazen bedrijven opzetten. Als we een nieuwe stad bouwen waarbij we buitenlanders laten wonen in Suriname. Komen er ook divisen in Suriname. Er zijn zoveel opties om geld te maken. IDPMD? Als we nu bijvoorbeeld de vissoorten. Er is niet eens een vislab dat goed georiënteerd is in Suriname. Ja. Jij nu. Begrijp je? Dus, brada, luister nou, laten we... Ik wil niet over oud-politiek praten. Het houdt me achter. Ik ben meer gefocust op de toekomst. En om Suriname tot een prachtig land te brengen. Samen met mijn hoofdbestuursleden van de pro. 100% Paquito. Alston Sanayong is signing out vanuit de locatie waar we hier zijn. En we hadden hier een gesprek met Paquito. Blijf subscriben en blijf Kulturu TV volgen, want er volgen meer nieuwsitems hierna. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een raad. Wambari Teana, we go look na Kulturu TV. Tam Sabaka gang, we kan adape wang, ja. Tijd voor het nieuws, go look op je nieuws. Kulturu Nyusu, pas de vastrat is refbuntu. Unde baniu, sadef arkina nieuw. Kulturu Nyusu, pas de vastrat is refbuntu. Suriname zo een hele klan, maar go depti elk one. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondru kwawang. Tak wesre kama masranang, beno wan soma, no abif kwari.
dance of Shini. Isha idol in the stance of innings. Dambotaki on the right place. Different colors, one stage. Go, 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 pe alo vegro. Pe we la fu antai gesta.